Samen genoeg doen. Wat ik het zeuren. Geef voor een jongen weg. Je bent niet gegeten. Is het niet chocolade al bezig? Wat is het? Oh. Ik stond er een caféke. We kennen het verhaal toch? En de 11e keer een boete zit de mensen en moet toch de krachtig zijn. Kom op, waar zit je? Ik stond in een caféke. Was er rustig, was er stil. Ik stond er misschien wel al 2-3 uur. Toen ganse gebeurde het. De deur vloog in de stiel. Het ging het sneller. Moet ook kunnen. Maar wat toen ben ik om. Was een rammel door de muren. Welkom en totaal naar de bepaalde huid. Iedereen op kennen. No, laat meteen wat doen. Kom dan in de boel. De schief die zo van Amsterdam. Gewoon ontdekt is, dan is leven. Wat dan is in het zaak. Over ons vastgemaakt. Zingen! Wie wordt dan gemaakt? Wie willen het gedaan? Als een glimt op van de dag. Wie is dan? Wie wordt het vuil geraakt? Wil alles wat maar even maakt. Nog in de wereld van Stacey. Wie is een tam. Zo koud als spirit om de heuvel. En de schuurt weer heuvel. Weet veel weer, het is zo laat. Is die tam. Met u vaak spiet zich op de glempen. Het ik vertrok, wie steekt de gaten. Want over zingen dan, over tam heel vaak. Wie wordt tam gemaakt? Wie werden het gemaakt? Wie van de dag? Wie is tam? Wie wordt het vuil geraakt? Wil alles wat maar leven maakt. Jolo kent de wereld van. Hier is een tam. Dat is een lief. Wat een besturing. La, zet de muziek goed. La. Zing! Wie wordt het vuil geraakt? Wil alles wat maar leven maakt. Jolo kent de wereld van. Hier is een tam. Ja, hier is een tam. Alleen nog één keer samen. La. Live opname dit. Wie wordt het vuil geraakt? En alles wat maar leven maakt. En die kutten. Jolo kent de wereld van.